Daarom is het ook niet alleen maar Joods. in its nature, In zijn natuur, its beginning, in het begin or its function. of in de functie daarvan. So a question. Vraag je, Why do we keep Sabbath, the seventh day of the week, as a day of worship? waarom houden wij de Sabbat, de zevende dag van de week? If somebody were to ask you this question, Als iemand u deze vraag zou stellen, how would you answer? hoe zou u dan antwoorden? Now, we sell an interesting little book, Wij verkopen een klein boekje, 35 Reasons Why I Keep the Sabbath. 35 redenen waarom ik de Sabbat houd. We're only going to look at a few. We gaan er alleen een paar bekijken. So, why do we keep the Sabbath? Anybody? Waarom houden we de Sabbat? Okay. Remember the creation. Okay, it's a memorial of creation, Het that's is correct. een Yes. memoriam van de schepping. Hè? Oké. Een monument van de schepping. Anything else? Nog iets, waarom? Who told us? Okay, young man. Yes. Omdat God het heeft gezegd. Ja. Heel goed. Exodus 20 verse 8. Remember the Sabbath day to keep it holy. Exodus 20 vers 8. Hè? Gedenk de Sabbatdag dat gij die heiligt. If God says something, it's pretty important, Als right? God iets zegt, is het belangrijk. Okay, sister? We honor our creator. Okay, Wij eren onze schepper daarmee. that's true. Dat is waar. Okay, Redemption. For remembering the redemption. okay. Om ook de verlossing te gedenken. Who else kept the Sabbath that was very important? Wie hield ook de Sabbat, wat heel belangrijk was? Jezus. Okay, Jesus kept the Sabbath. Jezus hield de Sabbat. Okay, Luke 4:16. In Lucas 4 vers 16. As it was his custom, he went into the synagogue to worship. Ja, zoals de gewoonte was, ging hij op Sabbat naar de synagoge. Yes, brother. Weil wir aus dem geistigen Ägypten befreit werden oder worden sind. Because we have been redeemed from spiritual slavery. Okay, yes. Ja, we zijn uit de slavernij bevrijd. The New Testament church kept the Sabbath. Ook de Nieuw-testamentische gemeente hield de Sabbat. The question arises, De vraag is, if, quote, the Sabbath was changed at the resurrection, als de Sabbat veranderd zou zijn bij de opstanding, how do you explain the New Testament church keeping the Sabbath? hoe leg je dan uit dat de Nieuw-testamentische gemeente wel de Sabbat hield? And we will be keeping the Sabbath where? En waar zullen we nog meer de Sabbat vieren? In heaven. In de hemel. Yes, 66:23. Jesaja 66 vers 23. So those are a few reasons why. Dus er zijn al een paar redenen waarom. There are many others could be expressed as Er well. zijn nog een heleboel andere redenen. Or in the testimonies, volume 1, In de getuigenissen, 1, eerste, page 99, bladzij 99, the servant of the Lord told us this. zegt de dienstknecht van God ons het volgende. We want something besides Sabbath religion. Wij willen nog iets meer naast een Sabbat godsdienst. Or we need something We hebben nog besides Sabbath religion. iets meer nodig naast Sabbat religie. What is she talking about? Waar heeft ze het over? Well, she's talking about Saturday keeping Ze heeft het over het houden van de zaterdag versus Sabbath keeping. en Sabbat vieren. They're two different things altogether. Twee verschillende dingen. As Seventh-day Adventists, we have emphasized the Sabbath from the perspective of creation. Als zevende-dagsadventisten kennen we onze positie erg goed dat we de Sabbat vieren vanuit het oogpunt van de schepping. As a sign and memorial of God's creative power. Als een teken van Gods scheppende macht. But not so much Maar, as a sign of God's redemptive power. maar niet zozeer als het teken van Gods verlossende macht. I have to look around here. Oh, these are fake. Yeah, this one is real. Oh, it's too big, but
Okay. We have a plant over here. Hier is een plant, That's real. die is echt, Okay. niet nep. And this is part of God's creation. Dit is een deel van Gods schepping, deze mooie plant. And what is this called? What kind of plant is this? Do you know? I have no idea. We have no idea. Does it have a name? Anybody? No? Weet iemand de naam van deze mooie plant? Vingerplant? Okay, John has given it a name, a finger plant. John heeft het in ieder geval een naam gegeven aan deze plant. And that works, that's okay. And when God said, let there be finger plants, Toen God zei van laat deze planten, vingerplanten er zijn, do we have roses? hebben we dan rozen? No, what do we have? Wat hebben we dan? Finger plants. Dan hebben we vingerplanten, Okay? toch? This going forth to explain the Sabbath more fully Om de Sabbat vollediger te verkondigen, is directly connected to the first angel's message. is direct verbonden met de eerste engelboodschap. Okay? Where it tells us to remember him who created. Want daar heb je een verwijzing om diegene te herdenken die alles geschapen heeft. Now when the National Sunday Law comes in America, Wanneer de nationale zondagswet in Amerika komt, and by the way, en the Sunday drums are beating. En deze zondagsdrums kun je al horen in de verte. And you're hearing all kinds of stuff about the Sunday, the Sunday, the Sunday. Ze hebben het er heel frequent over. Okay? It's being talked about, it's being agitated. Het wordt heel veel besproken. The groundwork is being laid, the foundation is being laid. De basis wordt al gelegd. Okay? And it's coming sooner than we think. En het komt sneller dan we denken. And it will come to America first, Het komt eerst in Amerika. and then it's going to visit Holland En daarna komt het in Nederland and Germany en Duitsland. and every country and every corner of this world. En overal in ieder land ter wereld. And this is going to be the last test of God's people, Dit wordt de laatste test van Gods volk. of our loyalty to our Creator. Wat betreft onze trouw aan onze schepper. God has to test us God moet ons testen if we're going to be faithful of wij trouw zullen zijn. before He will let the latter rain fall upon us. Voordat hij de late regen gaat geven. The two greatest events in this world De twee grootste gebeurtenissen in deze wereld. are creation Onze schepping and redemption. en onze verlossing. The first one took 6 days, De eerste duurde 6 dagen. and the second one En de tweede is a protracted process, an extended process, is een langer proces. and it's taken 6,000 years. Ongeveer 6000 jaar. And the Sabbath is an integral part of that process. En de Sabbat is een belangrijk onderdeel van dit proces. Creation Want de schepping and redemption en verlossing are the same thing. zijn hetzelfde. It's the same power Het is namelijk dezelfde kracht that says, let there be finger plants, die zegt laat er vingerplanten zijn. and that says, I will create a new heart in you. En die zegt ik zal een nieuw hart in u scheppen. I will take away the stony heart out of your flesh, Het stenen hart doe ik uit uw vlees and I will halen. give you an heart of flesh, En ik zal u een hart van vlees geven. and a new spirit will I put within you. En een nieuwe geest in uw binnenste. It's exactly the same power. Het is precies dezelfde macht. Let there be light, Laat er licht zijn. and there is light. En er is licht. Let there be a new heart, Laat er een nieuw hart and zijn. there is a new heart. En er is een nieuw hart. It's creation. Het is ook scheppende kracht. The gospel is creation, Het evangelie is schepping. not evolution.
Geen evolutie. We are creationists. Ja, wij zijn van de schepping. We geloven in de schepping. We do not believe in physical evolution of this world. En niet in fysieke evolutie van deze wereld. And we do not believe in spiritual evolution of our souls. En ook niet in geestelijke evolutie van onze ziel. Van ons hart. All right, I'm going to read the Sabbath commandment. Ik wil het Sabbatsgebod lezen. It's in two places in the Bible. Het wordt op 2 plekken in de Bijbel vermeld. Exodus 20, Exodus 20, starting in verse 8, vers 8. and in Deuteronomy En ook in Deuteronomium 5, starting in verse 12. 5 vanaf vers 12. So, if you have your Bible, take Als it u out. uw Let's read Bijbel it heeft, together. laten we het samen lezen. You read it in Dutch or German or whatever language you're in, Spanish, I don't know. Lees het in uw eigen taal. What are your friends? What language are you translating? Spanish. Spanish. Ja. Buenos dias, mi amigos. Sí, feliz sábado. Okay, I have very limited language skills, I tell you. Enough to get me in trouble. All right, Exodus 20, verse 8. Remember the Sabbath day to keep it holy. Gedenk de Sabbatdag dat u die heiligt. 6 days shalt thou labor and do all thy work. 6 dagen zult u arbeiden en al uw werk doen. But the seventh day Maar de 7e dag is the Sabbath of the Lord thy God. is de Sabbat van de Heere uw God. In it thou shalt not do any work. Dan zult u geen enkel werk doen. Thou, nor thy son, Nog uw zoon, nor thy daughter, nog uw dochter, thy manservant, nog uw slaaf, nor thy maidservant, nog uw slavin, nor thy cattle, nog uw vee, nor thy stranger that is within thy gates. nog uw vreemdeling die binnen uw poorten is. For in 6 days Want in 6 the dagen Lord made heaven and earth, the sea, and all that in them is, heeft de Heere de hemel en de aarde gemaakt, de zee en al wat erin is. and rested the seventh day. En hij rustte op de 7e dag. Wherefore the Lord blessed the Sabbath day and hallowed it. Daarom zegende de Heere de Sabbatdag en heiligde die. Now these were the words that God spoke and God wrote on the tables of stone. Dit waren de woorden die God sprak en die neergeschreven werden op 2 stenen tafelen. Now in Deuteronomy, In Deuteronomium, the book of Deuteronomy het boek Deuteronomium, is a book of remembrance. is een boek van herinnering. To remember, Moses is rehearsing the history and the providential leading and blessings of God. Hij herinnert zich de leiding van God en ook zijn voorzieningen Okay? en zegeningen voor het volk. Before they entered the promised land, Voor ze het beloofde land ingingen. telling them, remember En hij zegt hun, herinner what God has done for you. wat God voor u heeft gedaan. And in Deuteronomy 5, this is Moses writing En in Deuteronomium 5 and speaking. hebben we nu Mozes die dit herhaalt. Okay, and this is how he portrays the Sabbath in Deuteronomy 5. En dit is hoe hij de Sabbat beschrijft in En- Deuteronomium 5. And it's just as inspired Het is net zo geïnspireerd as Exodus 20. als Exodus 20. Okay? Keep the Sabbath day to sanctify it, Vers 12. Neem de Sabbatdag in acht om die te heiligen. as the Lord thy God hath commanded thee. Zoals de Heere uw God u geboden heeft. 6 days shalt thou labor and do all thy work. 6 dagen zult u arbeiden en al uw werk doen. But the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God, Maar de 7e dag is de Sabbat van de Heere uw God. and in it thou shalt not do any work. Dan zult u geen enkel werk doen. Thou, U, nor thy son, nog uw zoon, nor thy daughter, nog uw nor thy dochter, manservant, nog uw slaaf, nor thy maidservant, nog uw slavin, nor thine ox, nog uw rund, nor thine ass, nog uw nor ezel, any of thy cattle, nog enig vee van u, nor the stranger that is within thy gates, nog uw vreemdeling die binnen uw poorten is, that thy manservant and thy maidservant may rest as well as thou. opdat uw slaaf en uw slavin rusten zoals u. And then here he says to remember, En hier zegt hij om te herinneren, not the creation,
En hij verwijst hier niet naar de schepping. And remember that thou wast a servant in the land of Egypt, Vers 15, want u zult in gedachten houden dat u slaaf geweest bent in het land Egypte. and that the Lord thy God brought thee out hence through a mighty hand and by an outstretched arm. En dat de Heere uw God u vandaar uitgeleid heeft met sterke hand en uitgestrekte arm. Therefore the Lord thy God commanded thee to keep the Sabbath day. Daarom heeft de Heere uw God u geboden de dag van de Sabbat te houden. It was to remember the deliverance from slavery of Egypt. Het was om hun slavernij in Egypte te gedenken. And for us, En voor ons it should be a remembrance moet het een herdenking zijn of a deliverance van een bevrijding of the slavery of sin. van de slavernij van zonde. It's a memorial of creation and redemption. Het is een gedenkteken van de schepping als ook de verlossing. Let's look at a couple of Bible texts. We gaan een aantal teksten lezen. Ezekiel In Ezekiel, 20, chapter 20, Ezekiel 20, verse 12. vers 12. Ezekiel 20:12. Ezekiel 20, vers 12. Moreover, also I gave them my Sabbaths Ook heb ik hun mijn sabbatten gegeven, to be a sign om een teken te zijn between me and them, tussen mij en hen, that they might know zodat zij zouden weten that I am the Lord dat ik de Heere ben, that does what? die hen heiligt. That sanctify them. Ja, die hen heiligt. And verse 20, En vers 20, it says the same thing. hier zegt het hetzelfde. If God says something once, it's important. Als God iets 1 keer zegt, is het belangrijk. If he says it twice, it's very important. Als hij het 2 keer zegt, heel belangrijk. And if he says it 3 times, it's extremely important. En als het 3 keer wordt vermeld, dan is het extreem belangrijk. And hallow my Sabbaths, and they shall be a sign between me and you, that ye may know that I am the Lord your God. Heilig mijn sabbatten, zodat ze tot een teken zijn tussen mij en u, zodat u weet dat ik de Heere, uw God ben. In the very near future, In de nabije toekomst the true followers of God zullen de ware volgelingen van Christus will be clearly and decisively heel duidelijk en beslissend distinguished from all other professors of religion verschillend zijn van alle andere belijders van religie. by their reverence and remembrance of God's holy Sabbath. Omdat ze Gods Sabbat eren en gedenken. And people are going to see this. En mensen zullen dit opmerken. Go to Exodus, Laten we naar Exodus gaan. chapter 31, verse 13. Hoofdstuk 31, vers 13. Exodus 31, verse 13. Speak thou also unto the children of Israel, saying, Verily my Sabbath ye shall keep, for it is a sign between me and you throughout your generations, that ye may know that I am the Lord that doth sanctify you. Exodus 31, vers 13. U dan, spreek tot de Israëlieten en zeg: U moet zeker mijn sabbatten in acht nemen, want dat is een teken tussen mij en u, al uw generaties door, zodat men weet dat ik de Heere ben, die u heiligt. So in the power of the latter rain, Dus in de kracht van de late regen God's people are going to clearly zal Gods volk heel duidelijk and distinctly en explain the Sabbath more fully. de Sabbat vollediger uitleggen. Because our message of the gospel Want onze boodschap van het evangelie is totally different is totaal verschillend than the evangelical dan van de protestantse understanding wereld. of the gospel. Qua begrip.
Their gospel saves them in their sins. Omdat hun evangelie hun redt in hun zonden. But the only true gospel, Maar het ware and evangelie, there's only one, en er is maar één evangelie, is the one that saves you from your sins. redt u van uw zonden. And they're going to be shocked. En dat What? daar zullen ze van schrikken. We've never heard that before. We hebben dat nooit eerder Our gehoord. church doesn't teach that. Our pastors don't preach that. Dat is niet wat onze predikanten ons hebben geleerd. And our response will be, yes, that's true. En dan zullen we zeggen, ja, dat is waar. Because Babylon is fallen. Want Babylon is gevallen. You are in total confusion Daar is verwarring. about what you understand and believe Wat je begrijpt en wat je about the leert gospel, over het evangelie. about the second coming, Over de wederkomst. about Bible doctrine. Over bijbelse leerstellingen. The Great Controversy, page 612. In de grote strijd, bladzij 612, The message will be carried not so much by argument staat: de boodschap zal niet zoveel door argument worden gedragen as by the deep conviction of the Spirit of God. als door de diepe overtuiging van Gods geest. The arguments have been presented. Want de argumenten zijn gebracht, The seed has been sown, het zaad is gezaaid and it will spring up and bear fruit. en het zal ontkiemen en vrucht dragen. The publications distributed by missionary workers have exerted their influence. De publicaties, dus het uitgeverswerk, de geschriften die verdeeld zijn door zendingswerkers, zullen zijn effect hebben. Yet many whose minds were impressed have been prevented from fully comprehending the truth or from yielding obedience. Maar veel mensen die wel daardoor aangeraakt zijn, zijn nog weerhouden om het volledig te begrijpen of daaraan gehoorzaamheid toe te kennen. Now the rays of light penetrate everywhere. Maar nu dringen die lichtstralen overal door And the truth is seen in its clearness. en de waarheid zal gezien worden in alle helderheid. And the honest children of God En dan zullen de eerlijke kinderen Gods sever the bands which have held them. de banden verbreken die hun vasthielden. Family connections, Familiebanden, church relations kerkrelaties are powerless to stay them now. zijn dan machteloos om hun op te houden. Truth is more precious than all besides. De waarheid is voor hun meer kostbaar dan al het andere. Notwithstanding the agencies combined against the truth. En niet tegenstaande alle oppositie die de waarheid heeft te voortduren, A large number take their stand upon the Lord's side. zal een groot aantal hun kant kiezen aan Gods kant. Under the loud cry of the angel of Revelation 18. Onder de luide roep van de engel van Openbaring 18. Come out of her, my people. Kom uit van haar, mijn volk. And they're going to come out. En ze zullen eruit komen. Now I want to tell you a little story. Ik wil u een klein verhaal vertellen. I should have brought it down, but I didn't. Ik had het mee moeten nemen, maar We published a book we hebben een boekje uitgegeven. called The Illustrated Guide to Bible Prophecy. En dat is de geïllustreerde gids voor Bijbelse profetie. Maybe I'll show it to you later today. Misschien ga ik het later nog laten zien. It's our best-selling book. It's very well done. Het is heel erg mooi geworden en het is een van onze bestsellers. God really blessed us with that God project. heeft ons heel erg gezegend met dit project. So I had a friend. Ik had een vriend. She was born and raised in Iraq. Zij was opgegroeid in Irak. And she's a Seventh-day Adventist. Ze is een zevende-dags Adventiste. But she's married to a Dutchman. Maar ze is getrouwd met een Nederlander. Her name is Inti. Inti. Inti You know heet Inti? Inti, I'm not sure. Okay. So she came to me a few years ago. Ze kwam een paar jaar geleden bij mij. And she said, Brother Davis, En ze zei, broeder Davis, we have a ministry to the Muslims. wij hebben een zendingswerk voor de moslims. And we would like to translate your illustrated guide into Arabic. En we willen graag dit boekje vertalen in het Arabisch. And I said, well, it's already been translated into Arabic.
En ik zeg, nou, het is al vertaald in het Arabisch. And she said, yes, I have that translation in my possession, Ze zegt, ja, ik heb die vertaling in mijn bezit. and it's terrible. En het is vreselijk. It needs to be completely redone. Het moet helemaal opnieuw. I said, okay, fine. Ik zeg, oké. So she worked on it a couple of years. En ze was daar een paar jaar wel mee bezig. And then a couple of years ago, I was preaching at the Ada Church, En een aantal jaar geleden, toen ik in een gemeente in Ede sprak, and she came to me, kwam ze bij mij. and their ministry is an online ministry. En hun zendingswerk is online. Because to get books into Muslim countries is very difficult. Want om fysieke boeken in Irak te krijgen is heel erg moeilijk. Many years ago, I went to a camp meeting in Malaysia, Een aantal jaren geleden was ik in een campmeeting in Maleisië. and we were selling English books. En we verkochten daar Engelse boeken. And when we crossed the border from Singapore into Malaysia, En toen we van Singapore naar Maleisië gingen, we got stopped. toen werden we aangehouden. And the guard said, what is in all of these boxes? En de gids zei, wat zit er in al die dozen hier? We said Christian books. En we zeiden, christelijke boeken. Do you have any books in there about Islam? Heb je boeken daarin over de islam? Oh no, we have no books on Islam. Nee, hebben we niet. Okay, you can go. Oké, dan kun je gaan. Okay. But if we had any books critical of Islam, Maar als we boeken zouden hebben die kritisch opmerkingen hebben over islam, forget it. vergeet het. Okay? So it's very difficult. Het is heel moeilijk. So she says, we don't do printed material, we only do online material. Ze zegt, wij doen alleen maar materiaal online. So they translated it and they put it online. Ze hebben het vertaald en het online gezet. And she told me at Ada at that meeting, En toen ik in Ede was, in die vergadering, vertelde ze mij. she said, John, we posted it online as a PDF. You can also download it. Ze zegt, we hebben het gepubliceerd als pdf online. And in 1 week, En in 1 week we got 250,000 hits. hadden we 250.000 hits van mensen die daarop klikten. What does that tell you? Wat vertelt dat? It tells you God is working on the Muslims. God werkt met de moslims. Okay? And this is the way to kind of circumvent their restrictions on present truth literature. En dit is de manier waarop we hun censuur over de tegenwoordige waarheid kunnen omzeilen. 250,000 hits in 1 week. 250.000 hits in 1 week. I was amazed. Ik was verbaasd. Praise the Lord. Prijs de Heer. Something's happening. Iets gebeurt er. Okay? God is working, brothers and sisters. God werkt. He's preparing. Hij bereidt voor. And Muslims are having dreams En er zijn veel moslims die dromen krijgen of Jesus. van Jezus. And when the call comes, they're going to come out of Islam. Als die oproep komt, zullen ze de islam verlaten. Okay? True Sabbath keeping Ware sabbatviering is like baptism. is net als dopen. It's an outward expression Het is een uiterlijk teken of an inward experience. van een ervaring die van binnenuit plaatsvindt. The Sabbath is to be a sign De Sabbat moet een teken zijn that God sanctifies us. dat God ons heiligt. Okay? This is the external expression of Sabbath keeping. En wat we nu doen is de uiterlijke Sabbatviering. Okay? Blijk van Sabbatviering. Sanctification Maar heiliging is a continual walk in the new birth experience. is een voortdurend wandelen in deze wedergeboorte, in deze ervaring. A continual experience of justification on a daily basis and sanctification on a daily basis. Het is rechtvaardiging en dat op dagelijkse basis.
It's an expression of the new man, the new creature. Het is een nieuwe schepping. It is an expression of the life of victory. Een uitdrukking van een leven van overwinning. The Sabbath has not been expressed in those terms, En de Sabbat is op die manier nog niet uitgedrukt. but that's what we read in Deuteronomy. Maar dit is wat we hebben gelezen in Deuteronomium. Justification by faith is the new birth experience. Rechtvaardiging door het geloof is de ervaring van wedergeboorte. It's forgiveness for the past. Het is vergiffenis voor het verleden. It's cleansing from all sin. Het is reiniging van alle zonden. It's the new birth. Een wederom geboren It's zijn. walking in the Spirit Waarna je leeft en wandelt in de geest. and staying connected with Jesus. En verbonden blijft met Jezus. Abiding in the vine. En blijft in de wijnstok. Okay? Justification by faith gets the sin out of our life. Rechtvaardiging door het geloof gooit de zonde uit ons leven. 1 John 1:9. If we confess our sins, In Johannes 1 vers 9, als wij onze zonde He is belijden, faithful and just to forgive us our is sins Hij getrouw en waarachtig om onze zonde te vergeven and to cleanse us en om ons te reinigen from what? van alle All ongerechtigheid. unrighteousness. Alle ongerechtigheid. How much is all? Hoeveel is al? How Alle. much is left? Hoeveel is er over? 1%? 1%? 10%? 10%? How much? Hoeveel? 0. 0. Helemaal niks. Okay. And we have got this misconception among us as a people En wij hebben deze misvatting onder ons als volk. that sanctification is the work of a lifetime Dat heiliging een heel leven lang duurt. of getting the sin out of my life. Ja, dat je blijft de zonde uit je leven gooien. The work of a lifetime is not getting it out. Maar wat niet een heel leven lang duurt, is om het eruit te gooien. The work of a lifetime Het werk wat een leven lang duurt, is overcoming is overwinnen and keeping it out. en het buiten de deur houden. Dat duurt een leven lang. Does that make sense? Begrijpt u dit verschil? So in Revelation 3:21, Dus in Openbaring 3:21, 3, vers 21. to him that overcometh Diegene die overwint, will I grant with me to sit down in my throne, even as I also overcame and am set down in my Father's throne. zal ik geven met mij te zitten op mijn troon, zoals ook ik overwonnen heb en mij met mijn vader op zijn troon gezet heb. Did Jesus have an overcoming experience? Had Jezus een overwinnend leven, een overwinnende ervaring? Was he an overcomer? Was hij een overwinnaar? What did he say? Wat zei hij? He said, I overcame as I have overcome. Hij zegt hier, ik heb ook overwonnen. Jesus never sinned, Jezus heeft nooit gezondigd. so his overcoming was not getting sin out. Dus voor hem was het niet een kwestie om de zonde uit zijn leven te gooien, want hij had het niet. But keeping it out Maar hij moest het wel buiten de deur houden. when the devil tempted him. Toen de duivel hem And he was verzocht. tempted in all points just like we are. En hij werd in alle punten verzocht, net als wij. He never surrendered his will. Maar hij heeft zijn wil nooit He onderworpen. never did his own will. Hij deed nooit zijn eigen wil. Not my will, Niet mijn wil, zei hij, but thy will be done. maar uw wil geschieden. So when temptation came, Dus als de verzoeking kwam, Jesus resisted the temptation, weerstond Jezus de verzoeking. surrendered his will to his Father, Hij gaf zijn wil over aan zijn vader and kept it out. en hield het buiten de deur. It was never a part of his experience. Het was nooit een deel van zijn ervaring. Okay? And the same thing is taught in John 17, verse 19, En hetzelfde wordt ons geleerd in Johannes 17, vers 19. where he says, I sanctify myself. Waar hij zegt, ik heilig mijzelf. Okay? Sanctification is holiness. Het betekent heiligheid.
In Galatians 2:17. In Galaten 2 vers 17. Galatians 2:17. Galaten 2 vers 17. But if while we seek to be justified by Christ, we ourselves also are found sinners, is therefore Christ the minister of sin? God forbid. Maar als wij, die in Christus verlangen gerechtvaardigd te worden, ook zelf zondaars blijken te zijn, is Christus dan een dienaar van de zonde? Volstrekt niet. Jesus does not minister sin in the life of the believer. Ja, Jezus is geen dienaar die de zonde door de vingers ziet in het leven van de gelovige. If Christ is in, Als Christus in ons is, sin is out. dan is de zonde eruit. Eén van de twee. He doesn't minister sin in your life, he only ministers righteousness. Want hij is een dienaar en hij dient alleen de gerechtigheid in u. Niet de zonde. Die ondersteunt hij niet. Do we understand? Begrijpen wij dat? Justification by faith is the washing machine. Rechtvaardiging door het geloof is net als de wasmachine. Sanctification by faith is the holy walk with the Lord. Maar heiliging is de wandel met de Heer. And the Sabbath En de Sabbat is a sign that God sanctifies us. is een teken dat Hij ons heiligt. So, to explain the Sabbath more fully, Om de Sabbat vollediger te verkondigen en uit te you leggen, have to explain the gospel correctly, moet je het evangelie correct uitleggen. and you have to experience it. Moet je het ervaren. So from last Sunday, Dus vanaf de laatste zondag, zondag, Monday, maandag, Tuesday, dinsdag, Wednesday, woensdag, Thursday, donderdag, Friday, vrijdag, now Sabbath, nu Sabbat. our worship today Onze aanbidding vandaag is to be a sign moet een teken zijn that God has sanctified us through the week, dat God ons geheiligd heeft tijdens de week. and that every day of the preceding week En dat iedere dag van de voorgaande week we have dealt with all of Satan's temptations. hebben we met alle verzoekingen van Satan We gedeeld. have constantly surrendered our will to the Lord, We hebben iedere keer onze wil overgegeven aan God. and He has kept us from falling. En Hij heeft ons voor struikelen behoed. That's what it means to explain the Sabbath more fully. Dat betekent het dat we de Sabbat vollediger uitleggen. It's not only a memorial of creation, Niet alleen als gedenkteken van de schepping, but it's a memorial maar ook een of the gedenkteken. power of Jesus to save us from our sins. Maar van een demonstratie van de kracht van Christus om ons van onze zonde te redden. And this is a total alien concept to almost En everybody, dit is een buitenaards concept die bijna niemand heeft. even among our own people. En zelfs onder ons eigen volk. Now, we sell books, Wij verkopen boeken. and before I sell them, I review them. En voordat we ze verkopen, dan lees ik ze na. I want to make sure their theology is correct. Ik wil zeker stellen dat de theologie daarin klopt. So recently I was reviewing a book, Ik had recent een boek en die bekeek ik. and it was pretty good. Het was best wel And goed. then there was one sentence. Maar er was één zin. The process of sanctification is cleansing. Het proces van heiliging is reiniging. Nay, Nee, klopt niet. the process of sanctification is not cleansing. Heiliging is geen reiniging. Sanctification is holiness to the Lord, Dat is heiligheid
voor de Heer. Cleansing takes place at justification by Want faith. reiniging gebeurt al door rechtvaardiging door het geloof. Because God said, if we confess, Want als wij onze zonde belijden, He is faithful and just to forgive us dan is Hij getrouw en waarachtig om ons te vergeven and to cleanse us en ons te reinigen from all sin. van alle zonden. John 15:3. Johannes 15, vers 3. The first word Het eerste, says now. that is only cut in English. Er staat in het Engels, begint dat vers met nu. Now, when is now? Wanneer is nu? Is now tomorrow, Is dat morgen? next week, next month, Volgende next week? year? Volgende maand? Volgend jaar? When is now? Wanneer is nu? Now is right now. Nu! Okay? We don't need a dictionary to We- define yes and no. We hebben geen woordenboek nodig om te definiëren wat ja en nee is. Okay? We don't need a dictionary to define now. En ook niet het woordje nu. Now is now, right Nu now. is nu. Now are ye clean Nu bent u rein. through the word which I have spoken unto you. Vanwege het woord dat ik tot u gesproken heb. This is illustrated Dit is geïllustreerd in Jesus' miracles of healing. in de wonderen van Jezus. Now, his miracles of healing were not necessarily done to heal people and make them feel better. Zijn wonderen van genezing waren niet noodzakelijkerwijs alleen dat mensen zich daardoor beter zouden voelen, But to teach us something maar om ons iets te leren about the gospel over het evangelie. and justification by faith. En rechtvaardiging door het geloof. So in Matthew chapter 8, In Matthäus 8, there are two miracles. daar zijn 2 wonderen beschreven. Let's go there. Laten we daarheen gaan. This is probably one of my favorite chapters in the Bible Ik denk dat het een van mijn favoriete hoofdstukken van de Bijbel is. because I can relate to this personally. Want ik kan me heel persoonlijk hierin vinden. Because I was a leper, Want ik was een Melaatse. a spiritual leper. Een geestelijke Melaatse. When he was come down from the mountain, great multitudes followed him. Vers 1. Toen hij van de berg afgedaald was, volgde een grote menigte hem. And behold, there came John Davis. En zie, daar kwam John Davis. And worshipped Vers him. 1, Matthäus 8. En die knielde voor hem neer en zei: Lord, if thou wilt, thou canst make me clean. Heer, als u wilt, kunt u mij reinigen. And Jesus put forth his hand En Jezus stak zijn hand uit and touched him. en raakte hem aan. This was forbidden. Dat was verboden. Don't be near them. Don't breathe the air they breathe. Don't touch them. Je mag niet in de buurt zijn, zelfs niet de lucht inademen in hun buurt, niet aanraken. He touched him. Maar hij raakte ze aan. And saying, I will, En zei, ik wil het. be thou clean. Word gereinigd. And, what's the next word? En wat staat er direct daarna? Immediately, Meteen his leprosy was cleansed. werd hij gereinigd van zijn melaatsheid. How long is immediately? I have 5 minutes. Hoe snel is meteen? How long is immediately? Nu. It's instantaneous. Nou, It's now. That's dat right. is nu. Onmiddellijk. There was no leprosy left. Er was geen melaatsheid over. Nothing on his skin you could tell he had leprosy. Niks op zijn huid was achter. Je kon helemaal niet meer zien dat hij melaats was If you geweest. took a blood test, you could not find the virus or the germ or whatever it is that causes it. En als je een bloedtest had genomen, dan had je niks van die bacillen verder Alright. gezien. Well, there are many other things we could say. Er zijn nog veel dingen die we kunnen zeggen. You have 5 Maybe. minutes. Well, I don't know which one are the most important in the next 5 minutes. Welke is de belangrijkste voor de volgende 5 minuten?
Saturday keeping is external. Zaterdag vieren is iets wat je van buiten kan zien. Sabbath keeping is internal. Maar het is ook van binnen. Hebrews 10:16. Hebreeën 10 vers 16 I zegt, will write my law in their hearts. ik zal mijn wetten in hun hart schrijven. Through Sabbath keeping is a living experience Ware sabbatviering is een levende ervaring. with God's creative power working in your life every day, one day at a time. Met Gods scheppende macht die in je leven werkt. Eén dag, ja, dag voor dag. It's to be a sign Het moet een teken of our zijn relationship and our experience with our God, van onze relatie met onze God. who has the power, Die de kracht heeft. if we surrender and cooperate with Him, Als wij ons onderwerpen en met hem samenwerken. to keep us from falling Om ons voor struikelen te behoeden. into sin. Now unto Him that is able to keep you from falling, Diegene die je voor struikelen kan behoeden. and to present you faultless before the presence of His glory with exceeding joy. Which one was that? Jude Dat is 24. Judas 24. Aan hem nu die bij machte is u voor struikelen te bewaren en u smetteloos te stellen voor zijn heerlijkheid in grote vreugde. The last message of mercy De laatste boodschap van genade and justice en recht is a revelation is een openbaring of God's power in the lives of His people van Gods macht in de levens van zijn volk. to save us amply, Om ons te redden, fully, volledig and entirely en helemaal from sin. van zonde. The end of the demonstration is not far off. En het eind van die demonstratie is niet ver weg. Now is not the time to get ready. Het is nu niet de tijd om te zorgen dat je klaar bent. Now is the time to be ready. Het is de tijd om klaar te zijn. Okay? Because time is almost over. Tijd is bijna over. Be ready Wees voorbereid. every day. Iedere dag. You live one day at a time, Je leeft dag voor dag. and you're saved one day at a time. En je wordt per dag gered. And the Sabbath should be a sign En de Sabbat moet een teken zijn. that we have walked with the Lord in the previous 6 days of the week. Dat wij met de Heer gewandeld hebben de voorgaande 6 dagen. God has kept us from falling God heeft ons voor struikelen behoed. because we have surrendered our life and our will to Him. Omdat we ons leven en onze wil aan Hem onderworpen hebben. Aan Hem overgegeven hebben. This is biblical reality. Dat is Bijbelse realiteit. Don't base it on your experience. Baseer het niet op je ervaring. Base it on what God's Word says. Maar baseer het op wat het woord zegt. And it will become a reality in your En life. het zal een realiteit worden in uw leven. May God give us this experience Mogen God ons die ervaring schenken. every day, Iedere dag. one day at a time. Dag voor dag. This is my prayer in Jesus' name. Dat is mijn gebed in Jezus' naam. Amen. Amen. Let us pray. Laten we bidden. Our Father in heaven, Onze Vader in de hemel. maybe we have not understood the Sabbath in this context, Heer, misschien hebben we de Sabbat nog niet begrepen in deze context. but we thank you, you have revealed it to us. Maar we danken u dat u het ons geopenbaard heeft. And Lord, we desire most earnestly this experience. En Heer, wij verlangen ernstig naar deze ervaring. Oh Lord, teach us how to walk in the Spirit, O Heer, leer ons hoe we moeten wandelen in de how geest. to recognize and resist every temptation of the enemy. En dat we iedere verzoeking van de vijand mogen herkennen en de buiten houden. And be overcomers today En dat we vandaag overwinnaars mogen zijn. and tomorrow En morgen. and then the next day, En overmorgen. all the way to the next Sabbath. Tot de volgende Sabbat. We thank you that this is real. Wij danken u dat dit de You have realiteit the power is. to do it, Dat u de kracht bezit om dat te doen. and Te we open our bewerken. hearts to you Dat we onze harten openen voor u. that you would dwell in them by faith.
En dat u in ons leeft door het geloof. and we would represent you correctly. Dat wij u goed vertegenwoordigen. We thank you that we can have this En experience. we danken u dat we deze ervaring mogen hebben. We believe, We geloven. and we claim your promise by faith. En Heer, we nemen uw belofte aan in het Jesus' geloof. name we pray and thank you. We bidden dat in Jezus' naam en Amen. danken u. Amen. Amen.